Het is een hele mooie plek inderdaad. We hebben hem in 2017 gebouwd. Onze stichting bestaat al vanaf 2010. En in 2018 is prinses Beatrix bij ons geweest en is de plek geopend. En het is een hele fijne plek met een fijne ambiente en fijne sfeer. Iedereen komt hier met plezier. Het leukste is dat deze plek wordt gebruikt voor onze ouderen. Klopt, ja. Er komen wekelijks groepen oudere mensen. Die komen hier kwarten spelen, wiri, de barrie. Om lekker met elkaar muziek te maken en te genieten van elkaar en de muziek. En we hadden ook laatst nog de jongens van MBO, die hadden ook hier een activiteit gehouden. Ja, we hebben Street Colors Bonaire georganiseerd vanuit Hofficulturaal. Bij het MBO hebben we heel veel workshops gedaan. En ze zijn ook in heel Playa hebben ze allerlei mooie muurschilderingen gemaakt. Dus het was ook echt een heel mooi project. Maar er zit nu een probleempje. En het probleem is dat het geld dat jullie krijgen niet meer genoeg is om deze plek open te houden. En dat jullie dreigen de deuren te sluiten. Ja, dat klopt. Voor een organisatie als dit, we zijn best wel gegroeid, is het belangrijk om ook een basisfinanciering te krijgen. En we doen heel veel projecten en daar krijg je dan projectfinanciering voor. Maar als die basis er niet is, dan is het net alsof je een huis gaat bouwen zonder fundament. En die basis is gewoon heel belangrijk en die moet van het openbaar lichaam Bonaire komen. Want Bonaire en Nederland hebben in 2010 afgesproken dat cultuur echt een taak is van het eiland en van de eilandelijke overheid. En daarom is het dat we bij het OLB aankloppen van steun Hofficulturaal, dan kunnen we door met de activiteiten.